Goedemiddag allemaal. Het is nou bijna 2:45. Het is donderdag 16 november. Ik ga zo en met mijn ventje mee naar de diëtiste toe. Ja, even wat flink oefenen in taart eten. Nou, een taart eten ook wel weer niet, maar... Ja, hoe je veilig taart kan eten zonder al te veel aan te komen. Nee, om gewoon groentes... Worsteltjes taart, bijvoorbeeld. Groentes te gaan eten, want hij is een groentehater. Ja. Waarom ben jij een groentehater dan? Vitamintjes zijn vies. Wordt er altijd gezegd, dus. Vitamintjes, die zijn juist goed. Zijn best goed, maar ik hoef ze niet. Niet die groenten. Waarom niet? Niet die rauwkost. Waarom niet? De textuur bevalt me niet zo. Kijk, de smaak, voilà, daar valt over te twisten. Ja. Maar als het iets van groentjes is, dan moet het goed gaar zijn en niet rauw. Dat... ben ik niet zo dol op, laat ik het nee, zo. Rauwe groentes ik ook niet. Dat is wat dan. Maar het moet wel gaar wezen, toch? Dat wel. En een beetje zacht, daar hou ik er wel van. Dus van die drilgroente en die kraakgroente, dat ben ik niet zo heel erg gecharmeerd van. Niet? Nee, toch maar niet. Maar we gaan wel proberen te kijken en wat de diëtist gaat zeggen. En dan nemen jullie gewoon gezellig mee. We zijn er. Alleen, nou moeten we nog even naar binnen. Hij vindt het helemaal niks. Helemaal niks. En net zoals de Happy Family, en die was van de week naar de tandarts geweest. Oh, fijn. Zij had 5 graadjes of zo en Damien en die had maar 1 graadje. En die poetst eigenlijk helemaal niet zo goed. Maar dat is wel leuk. Dus we gaan... Gaat meemaken. We gaan het meemaken en jullie houden op de hoogte hoe het gaat. We zijn bij de diëtist geweest. Ja. Hij kijkt nou niet blij. Smeertroep. Nou, wat zei je nou? Smeertroep. Want, waarom? Het is allemaal rommel gaan eten. Rommel? Nee, ja. Is lekker rommel. Lekker rommel. Ja. Maar wat is de uitkomst? Uitkomst, nou, de gezondheid is eigenlijk goed. Er zat geen zorgen te maken. Bloeddruk is goed, hartslag is goed. Hartslag goed. Alleen het eetpatroon is wat... Alleen een heel klein beetje inimini overgewicht, maar daar maken ze zich geen zorgen om. Ja, het is onder het maximum waar je je zorgen over gaat maken. Klopt. Verder onder. En wat is jouw doel? Mijn doel is pureeschroep te gaan maken. Een keer. Ja, een keer. Dat was een advies, tip. Ja. Van, ga dat maar eens proberen, dan... heb je de textuur van die groentes niet. De smaak is anders en misschien dat het dan wel gaat en dan kijken hoe het dan wordt. Ja, precies. Dus de afspraak is niet te vaak bij jou te komen eten. Nee. Maar zelf ook thuis dingen zelf, gaan dingen eten. Gaan maken die toch net iets anders zijn. Ja. En dan standaard. Dus dat wordt nog gezellig. Zeker. Dus we gaan het meemaken. En, wat gaan wij meemaken dan? Wat er gegeten gaat worden. Ja. En dan hebben we over 4 weken volgende afspraak. Ja. En wat we ook hebben meegenomen, mede goeie. Ja. De schijf van 5. De 5 schijf. Wat het is, weet ik niet, maar het ziet er lekker uit. Ik zie worstenbroodjes, kroketten. Nee, dat heb jij echt gegeten. Staat er niet op, helaas. Nee. Nee. Dat staat er niet op, nee. Ik zal mijn eigen schijf van 5 maken. Dat sport niet hoor, die. Nee, precies. Dus ik ben ook de spoorwegen niet. Nee, ook dat. Zo, weer thuis aangekomen. Het is nog een beetje donker. Ik ga eerst even mijn jas uitdoen. En daarna eventjes... lampjes aan doen. En dan ga ik zo meteen bezig met koken. Ja. We gaan stampot boerenkool eten. Ik ga eventjes de donker in. Ja. I'm so sorry. Als jullie niet. Nou wel, een beetje. Maar oké. Eventjes de afwas even opruimen die mijn veentje heeft. Schoon heeft gemaakt vandaag. Ja. Dus dat ga ik eventjes ook even doen. Dus het is weer druk in de huizen van de werf. Staalman. Bijna staalman. Ik ben nog niet getrouwd, maar we wonen ook niet samen. Nee. Dus ja.
En dan binnenkort eventjes dit hoekje weer veranderen. Want dit gaat voorlopig straks naar dat hoekje. Want hier komt de kerstboom. Ja, de kerstboom. Ja, de kerstboom. Ja. Ja, ik ga ook vooral een flitsje zo doen. Deze wil niet altijd even goed. Ja, kijk. En daar had er licht. Huh. Grapje. Nou, heb ik hier al mijn kacheltje. Heb ik hier een afstandsbedieningje. Gaat ook nog wat hoger als het al hoger is. Ja, dat is al hoger. Maar, nou ja, wat zeg ik? Ik ga even deze alles even opruimen. En dan ga ik nog weer even nu wat lichtje nog aandoen. Extra lichtje. Ja, altijd wel handig. Nou, deze even opruimen. En dan ben ik zo weer terug bij jullie. Lekker bezig. Zoals jullie zien heb ik de alles even opgeruimd in de kastjes waar het hoort. Ik heb hier de aardappelen al in. Ik heb hier al speklapjes. Kijk, speklapjes. Ja, speklapjes. Ja. Ik heb hier ook nog twee, maar die gaan dus door de boerenkool heen. Want ik had nog geen zin meer om spekjes op te halen. Dus deze ga ik even zometeen even een beetje ontdooien. Die ga ik even snijden. Maar ik ga eerst nu even de aardappels schillen. En even kijken hoe ik jullie mee kan nemen en met aardappels schillen. Dus ik ga dat eventjes fabriceren en dat komt helemaal goed. Nou, ik ga bezig met schillen. Ik ga jullie eens even een keer lekker meenemen hoe ik het allemaal doe. Ik heb mijn camera dus nu op mijn normale camera standaard gehouden. Ja. Dus dat is wel ideaal. Dus ik heb nou gewoon mijn handen vrij. Ik denk, hé, dat en dat kan ook. En waar mijn fotocamera op kan, daar kan mijn vlogcamera ook op. Dat is net zo handig. Ja, toch? Dus ja, dus ik denk, nou, dan ga ik dat maar doen. En dan kan ik gewoon koken en met jullie praten. En ik ben blij dat jullie gewoon ons willen volgen en dat jullie ons met z'n tweeën leuk vinden. Alleen, mijn ventje is nou even niet thuis. Die is nu eventjes bij zijn moeder en bij zijn vader en bij zijn zus. Want zijn zus is eventjes over vanuit Schotland. Dat is gezellig, heel gezellig. Dus ja. En alles gaat een beetje door. En binnenkort weer over 4 weken weer naar de diëtist. Zij heeft ook mijn bloeddruk eventjes gemeten. Alles was perfect. Dus daar ben ik ook wel weer blij mee. Dus, en dat was een schat van een vrouw, moet ik zeggen. Dankjewel Bianca, als je dit ook gaat kijken. Je bent een topper. Nu al. Dus, ja, en ik heb ook weer een hoop geleerd. En ze heeft me ook wel eventjes op de plaats gewezen. Ook op een nette manier, moet ik zeggen. Ik ging ook even praten voor mijn vent. Maar toen zei ze van, nu mag hij even praten. Dus ja, dus dat is wel weer eventjes een ervaring rijker. Dus ja, en ja, wat heb ik nog meer te vertellen eigenlijk? Mijn meisje die ligt lekker op het balkon. Die wou ik niet naar binnen toe. Want, ja, dat is Husky eigen. Dus ik heb mijn deur wel gewoon eventjes op het haakje. Dus ik kan gewoon aangeven wanneer ze naar binnen wil. Dus ja, van alles doen vanzelf. Ik heb de aardappeltjes geschild, wat jullie kunnen zien. Ik ga het nu eventjes wassen. Dus ik ga jullie daar weer mee in meenemen dat ik mijn aardappeltjes ga wassen. Ja. Kijk, doe ik even zo. Kijk. En dan ga ik even wassen. Ja, wassen. Dan ga ik gelijk mijn pan eventjes in water zetten. Ja, dat hoort er allemaal bij, zeg maar. Bij het koken. Zo. Oh, het spet een beetje alle kanten op. Maar dat maakt niet uit. Kijk. Ja, en dan was ik ook nog eigenlijk eventjes de hummeltjes aan het kijken. Ja, de hummeltjes. Want wat ik heb begrepen, dat is dat zij bevallen is van een tweeling. Twee zoons. Gefeliciteerd. Flapsteerd. Ja. Nou, dan ga ik dus nu de boerenkool erbij doen. In de pan. Ja. En dan ga ik het op vuur doen. Dus, en het eindresultaat krijgen jullie ook nog te zien.
Sorry, want dit is nog even wennen dat mijn vlogcamera nu op dit moment op een statief staat. Dus ik moet eventjes een beetje puzzelen van hoe moet dit? Maar het komt helemaal goed. Ja, het komt helemaal goed. Ik heb wel eventjes een telefoontje tussendoor, maar dat moet ook kunnen. Het leven gaat gewoon door, toch? Ja. En de hummeltjes die ga ik zo meteen eventjes kijken. Even kijken en dan neem ik jullie daar ook wel eventjes gezellig in mee. En dan komt het helemaal goed. Nou, dat heb ik erin gedaan. Ik ga nu eventjes de koekenpan eventjes voorverwarmen. Ja, de voorverwarmen. Ja. En dan ga ik even een bord pakken. Ja, een bord. Ik heb geen bord voor mijn kop. Nee, een hoofd. Nee, heb ik niet. Een groot bord. En dan ga ik het vlees eventjes inbereiden. Ik heb het nou net eventjes in warm water gehad. De speklapjes. En die ga ik dus nu even doen. En daarna gaat het zometeen in de pan. Ik ben lekker bezig. En zoals beloofd laat ik jullie ook eventjes de hummeltjes zien. Wat ik dus aan het kijken ben. Ja, jullie horen nou wel een beetje op de achtergrond. Dus, even een ritje naar Assen. Ja, terwijl het licht wordt. Even een ritje, even naar Assen. Dus dan ben ik dus nu even ook even aan het kijken. Ja. Ondertussen. Ik ben met alles bezig. Ik ben met koken bezig, ik ben met praten bezig. Want mijn mannetje is er ook weer. Ja, kijk. Ik ben er ook weer. Dus ik ben met alles een beetje bezig. Met bakken. Met koken. Dus het gaat allemaal de goede kant op. Dus. Ja. En ik heb net alweer telefoon gehad van mijn moeder. Ja. Die vond het even leuk om... Nou ja, ik belde haar eigenlijk eerst, maar ze lag echt op de bank. Want ze had pijn door het... door dingen op te hangen. Wat jullie weer kunnen zien in haar vlog vanzelf. Dus ja, we blijven lekker bezig in het bedrijf, hè? Ja. Dus nou, nu ga ik even verder met kijken van hummeltjes. Ik ga weer praten met mijn ventje. Dus ik zou zeggen, tot zometeen! Ja, wat ik nu eigenlijk aan het doen ben, dat is gewoon eventjes met de speklapjes bezig. Alleen dat spettert zo lekker. Dus ik ben blij dat ik een anti-spatdeksel heb. Komt het ook niet aan mijn handjes? Nee. Het gaat goed met de boerenkool. Dus ja, dus eventjes nog eventjes even afwachten. En dan zo meteen ready to go klaarmaken. Alleen de speklapjes moet ik wel eventjes scharen. Dat is het enigste. Ja. Dus dat is nog even afwachten hoe dat gaat worden. Dat is leuk. Ja toch, wie dan? Nou, mijn mannetje is dus nu aan het speklapjes aan het snijden. Stukjes, ja. Blokjes. Heel stukjes. Noem dat, dobbelsteentje. Haal eens even je mes even weg. Kijk eens, mensen. Mooie blokjes. Dat wordt lekker. En dat gaat zometeen in de stampenboerenkool. Nou, alsjeblieft. Wat? Wat oké? Oké. Wat oké? Alles oké. Oh, toch wel? Ja. Smell, ja, goed zo. I love you. Love you too. Goed zo. Love you three. De stampotje boerenkool is ready to go. Die is ook bijna klaar, alleen ik moet nou nog even een shootje maken. Dus dat moet even zometeen weer even wat water erbij, even kruiden erbij. En dan is dat ook klaar, maar de speklapjes zijn al sowieso klaar. Hier heb ik dus speklapjes doorheen gedaan, wat mijn ventje dus nou net aan het snijden was. Ik heb de boerenkool en de aardappelen afgegoten in de vergriet die nou daar staat. Toen heb ik daar weer melk doorheen gedaan. En één lepel, soeplepeltje boter, wat een beetje smeurig, spekjes er doorheen. En zometeen lekker eten. Dus, vinden jullie deze kooksvlog nou leuk van ons? Zet het even hieronder en dan gaan we vaker kookvlogs maken. Zeker weten. Nou, abonneer even op ons kanaal en doe een blauw duimpje omhoog. Dat zouden we leuk vinden. En dikke, vette peace. Nou, ik ga nu de jus maken.
Nou, ik heb hier al met de spekjes in deze gebakken. Bak en braad bewust van Perfect, van Hoogvliet. En nou doe ik daar water doorheen. Even zo. Eventjes hier even langs de hoekjes en randjes. Alles weer een beetje lekker loskomt. En dan een beetje warm haar maken. Pak ik nog weer een beetje ketchup erdoorheen. Nog een beetje kruiden doorheen. En dan is mijn soetje weer klaar. Een gratis soetje. Nou ja, gratis. Gas. Een beetje peper erdoorheen. Maar zonder zakjes, want daar hou ik niet zo van. Kunstmatig, su, gewoon lekker zo. Dit is ook wel in principe wat kunstmatig, maar ik maak het niet vanuit het zakje en dan met water erbij. Nee, ik wil gewoon mijn eigen suetje maken. Het is altijd weer anders en het is toch weer lekker. En deze su kan je ook gewoon wat langer bewaren in plaats van die zakjes, vind ik persoonlijk. En ik vind eigen su lekkerder dan uit zakjes. Maar dat is iedereen verschillend. Maar mocht je nou ook dit willen proberen, schoon bak en braad van je vlees, water erbij en kruiden erbij, ketchup en je hebt je eigen soep. Dus doe er wat mee.